nog keihard, hè? Ja, dat ik draai. Ik wie deze week even bij mijn broer. En die zei, jongen, daar in Boende, daar in Duitsland, jongen, daar is de razende druk. Al die meesten die willen goedkoop inkopen. Sigaretten, noem maar op, en dranken, tegen al je volle goedkoper. Dus ik denk, ik moet hier even in Boende zien, krijg door de grens. Ja, om te zien dat het echt zo is. Dat er misschien nog echt komen hier voor die goedkope artikelen. Ik zit ook wat te raaskallen. Zo zien we deze man. Oh, maar zien, wat een mooie auto. Moet erbij wijzen, jongen, zien. Boah. Dus een mooie jongen, een strijder, die had hier een heel mooi camper hier. Die komt ook even speciaal naar Boende, daar denk ik, om goedkoop in te kopen. Zo stel ik me dat voor. Maar wat zullen we dadelijk even vrij, want die zet nog eerst de auto nog even deel. Een heel apart man, dit had ik het idee. We zullen even jaren weer, dat man. Goeiedag, meneer. Mag ik u wat vragen, meneer? Spreekt u Nederlands? Ja, ik spreek Nederlands, ja. Nou. U ook? Wat wil je weten? Nou, ik ben heel benieuwd. Ik zie hier zoveel Nederlanders hier. Wat brengt u hier in Boende? Ja, ik woon in Nederland, maar ik kom hier boodschappen doen. Want, ga je natuurlijk vragen waarom. Het is hier goedkoper. En je hebt betere producten, vind ik persoonlijk. Ik eet biologisch, dus hier is veel meer biologisch te koop. De brandstof is goedkoper voor de auto. En ik vind het gezelliger in Duitsland. Ik ben anti-Duits opgevoed. Maar ik woon hier nu 13 jaar en ik begin te ontdekken dat het gewoon mensen zijn die net zo lelijk zijn als Hollanders. U bent anti-Duits opgevoed? Ja, nou ja, wat denk je zeg. Mijn ouders hebben het een en ander meegemaakt. Ja. Dus ik eigenlijk ook. En, ik kom uit het westen van Nederland en ja, ik ben 13 jaar geleden hier komen wonen omdat de huizen lekker goedkoop zijn. Omdat het ruim is. En nou, daar woon ik dan en daar ben ik dan. Ja, ja. Nou, goed om te horen. Maar is het nou echt zoveel goedkoper hier in Duitsland? Ja, het scheelt echt aanmerkelijk. Wij hebben net een nieuwe eigenaar in de supermarkt, dus een nieuwe supermarktketen. En er zit het hele dorp weer te zeiken dat het veel duurder is geworden. Nou, dat is ook zo. Dus dat is nog meer een stimulans om hier te gaan kopen. Ja. En je kan hier kiezen uit kwaliteit en dat vind ik dus heel belangrijk. Hier heb je niet één ding, maar ook lokaal. Weet je wel, en nou, vind ik belangrijk gewoon. Ja. Ze staan er hier anders tegenover, tegen dingen. Dat is, je gaat de grens over en je zit gelijk in een totaal andere cultuur eigenlijk. Ja. En dat vind ik... En koopt u hier ook sigaretten bijvoorbeeld, of drank? Nee, allebei niet. Nee, want de sigaretten... Ik zie dus wel mensen aan de pompstation die kopen voor 400-500 € sigaretten. Ja, ik rook niet, dus ik snap er geen kloot van hoe dat... mijn auto rookt al erg genoeg, vind ik. Ja, ik zag het inderdaad, ja. Maar verder... Oh ja, zag je hem roken? Nou, ik zag hem niet per se. Dus ja, wat wil je? Maar goed, dat is dus de reden waarom ik Hollands ben. En hier in Boende is ongeveer de helft is Hollander die hier woont. Kan je niet aan de nummerborden zien, want als je hier een paar maanden woont, dan moet je een Duits nummerbord nemen. Dus dan ben je vermomd eigenlijk in een Duitse auto natuurlijk. Oh, dus de Duitse nummerborden die hier al staan, dat zijn waarschijnlijk ook alweer Ja, Hollanders. dat zijn ook alweer Hollanders. Waar leer op staat, heb je vette kans dat het Hollanders zijn die hier wonen. Want de huizen zijn hier ook een stuk goedkoper, hè? Ja, dat zou wel, ja. Niemand wil hier wonen natuurlijk. Nou ja, iedereen wil hier eigenlijk wonen. Omdat, ja, tenminste ik niet, maar er zijn een heleboel mensen die maakt het niks uit. Jongere mensen, die hebben niks meegemaakt aangaande de Tweede Wereldoorlog. Dus dan... En wat zien we daarbij uw stuur trouwens? Wat is dat? Ja, de douane heeft ook al gezegd. Dat is geil, ja, zei de douane. Die keek zo even mijn auto in. Ja, geintje gewoon. Nou prima, ik zal u aan de boodschappen laden, want dat zal wel moeten gebeuren nu, denk ik. En in het kader van wat voor... Oh, ik heb een YouTube kanaal en ik dacht ik maak even een video om eens even te kijken van hey, wat is nou, ik hoorde van mijn broer die zei van ja, allemaal mensen daar in Boende die gaan allemaal dingen goedkoop in. Nou, ik denk, is dat dan zo? Gaan mensen hier helemaal naartoe hier om allemaal dingen goedkoop te kopen? Ik denk, ik kon het me bijna niet voorstellen, maar het is hier echt hartstikke druk. Ze geven het niet weg, maar in Holland worden dingen dus dramatisch duurder, vind ik. En je hebt weinig keus. Hè? Dus, en hier, ja, heb je veel... Kijk, hier heb je al 3 supermarkten. En dan heb je ook nog hierachter heb je nog een winkel waar alles van een vrachtwagen is afgevallen. Dat is nog weer goedkoper. Hoe zit hierachter? Dus daar moet ik ook nog even naartoe. Een stukje verder, voorbij het station, is een winkel. Is dat die Domski-markt of zo of niet? Zimmerman heet dat. Maar je hebt hier, dat noemen ze, ja, hoe heet dat ook? Goeie tip. Restpartijen. In Leer heb je een hele grote, daar zou ik vandaag eigenlijk heen gaan. Dat is dus alles net op datum.
soms overdatum, weet je wel. En dat koop je dus voor veel minder. En dan kan je ontzettend geluk hebben. Dus, en dat is hier... Ik heb wel eens in die winkel in Leer, bij die HK heet dat. Daar hadden ze verse kip, dat was dus 3 dagen over tijd. Nou, dat ga ik niet meer eten. Nee, dat zou ik niet doen, nee. Nee, maar dat kopen ze daar en dan gaan ze gewoon mee naar huis. Ja, wat dat er gaat, staan ze hier. Kijk, Het is een apart slagvolk, die Duitsers. hier heb je ook geen onbewoonbaar verklaarde woningen. Hè? Dus als je in een in te storten woning gaat wonen, dan de overheid mietert je er niet uit. Nee, nou, duidelijk meneer. Ik wil u hartstikke bedanken en ik wens u nog heel veel succes. Ja, dan ga ik nog veel meer vertellen over Duitsland. Ja, ik heb het door. Ja. We kunnen hier voor mij de hele morgen wel met u staan, denk ik. Maar kijk, ik hou me bezig met geschiedenis. En dit is dus ook weer een stukje geschiedenis wat je hier meemaakt. Ja. En de manier waarop Duitsers dus tegenover het leven staan is totaal anders dan Hollander. Maar wat vindt u ervan dat al die Hollanders hier dan komen om in te slaan? Ja, prima. Maakt me verder niks uit. Ik bedoel, vrijheid is vrijheid, toch? Ja, ik bedoel, doe maar gewoon. Dat is de vrijheid toch die mensen hebben. Zeker, zeker. Nou, dan gaan we weer verder hoor. Dank u wel. En succes hè. Ja, dat gaan we doen. Dank u wel hè. Ja, u ook. Hoi. Nou, dan zie je verder zijn hier. Je bent ook mensen die zijn smokers. Misschien maar heel wat vrije. Hallo meneer, zou ik u mogen vragen? Ik maak even een video even over alle Hollanders die hier zo naar... Nee, ik heb haast. Ik moet even het luid van mijn vriendin halen. U moet even voor uw vriendin halen, daar komt u. Oké. Nee, prima. Ja, er staan genoeg Nederlanders op de... Ja, er zijn genoeg hier, hè? Ja, dankjewel, jullie ook. Hoi. Oh, deze mensen, die komen echt in de Holland. Ja, Hollanders, ja, ik kan wel vreden, hè? Die kan wel vreden. Ja. Ja, dat kan wel even. Maar goeiedag, zoek je wat vreden, maar... In Fries. Goeiedag, zou ik u mogen vragen? Wat zei je? Ja? Of praat je ook Fries? Ja. Ja, praat je ook Fries? Zeker. Oh, je komt heel in Friesland hier aan hinnen? Ja, we zijn even aan het shoppen. Hoe weet je dat? Sorry, wat zei je? Dat wij in Friesland. Ja, inderdaad. Ik zit direct. Kom je het snits dan? Nee, we komen net het snets. Tapmuizen. Oké, maar je komt specifiek hierheen naar Duitsland omdat je goed keper is, of mag ik het zien? Nou, gewoon ook voor de gezelligheid. Vakantietijd. Gewoon er even op uit. Is die gezelliger dan in Friesland? Ja, zeker. En goed keper. Inderdaad, dus. Ja, die kan wat dingen combineren misschien. Nou ja, alles even lekker eten. Misschien straks even nergens oors nog heen. Gewoon voor de gezelligheid. Iets ervan. Hartstikke goed. Dankjewel. Ja, moet je in. Kijk, nog Fries praten hier bij ze nog. Hè? Toch fantastisch? Zo is een mevrouw die zo moet laten hier. Hallo mevrouw, mag ik u wat vragen? Zou ik het mogen vragen mevrouw? Was denn? Oh, je komt uit Duitsland? Ja, Deutschland. Ah, okay. Ja, darf ich Ihnen etwas fragen? Ja, durften Sie. Wir machen ein Video über den Niederländer, die hier allemaal kommen, um billig einzukaufen. Und wo geht das hin? Ins Fernsehen oder wo? Und ich habe einen YouTube-Kanal. Ein YouTube-Kanal, alles klar, ja. Und was finden Sie davon, dass all diese Niederländer hier kommen, um einzukaufen? Ja, das ist natürlich positiv, weil sonst die ganzen Supermärkte ja gar nicht existieren können. Wir haben das bei Corona erlebt. Da war das so leer, also es war schon gespenstisch. Ja. Also die Laden sind dann leer, wie musste man das sehen? Leerer. Nicht Lehrer natürlich, ne? Leer nicht, auf Gottes Willen. Aber für uns selber war es natürlich ein tolles Einkaufen. Ne? Wir brauchten an der Kasse nicht warten, das war alles natürlich entspannter. Ne? Ja. Aber warum? Wir gehören ja irgendwie zusammen, wir sind ein Europa. Ne? Ja. Aber viele Leute kommen dann hier hin, um zum Beispiel Zigaretten zu kaufen. Ja, das habe ich heute Morgen erlebt. Das war ein bisschen schlecht. Ich habe getankt und an der Tankstelle ist das ja dann ganz furchtbar. Ne? Die kaufen dann ohne Ende. Ne? Und das dauert lange dann. Da muss man ganz, ganz lange warten. Okay, jetzt habe ich nicht mehr so viel Zeit. Ja, okay. Ich muss weitermachen. Dankeschön für... ja, dankeschön. Und noch einen schönen Tag. Ja, alles klar. Tschüss. Guten Morgen. Oder sprechen Sie Deutsch of Nederlands? Ik spreek Nederlands en Duits. En waar gaat het om? Nou, ik vroeg me af. Ik zie u hebt een Nederlandse kenteken. U bent hier specifiek naar Boende gekomen om goedkoop boodschappen te doen? 2 wochen. Ja, om de 2 wochen kom ik hier bij Combi even einkaufen. Billig?
Ja, billig. Was ist heutzutage noch billig? Das ist, eigentlich ist es eine Gewohnheit. Dat tue ich mein ganzes Leben schon. Want ik zie u rookt ook. U rookt. De tabak is hier ook goedkoop, heb ik gehoord. Ook al, ik ben 80. Ik rook al 64 jaar. Komt u hier ook voor de goedkope tabak? Dat is auch ein Grund, dass ich hier komme. Früher war es andersrum. Da kamen die Holländer nach Deutschland, um Tabak zu... Nee, die Deutschen nach Holland, um Tabak zu holen. Ja. Nu kommen sie von Holland nach Deutschland. Ja. Das kann echt noch. Das ist, in Holland kostet die Tabak, den ich kaufe, 25 Euro. Hier bezahle ich 8,5. Ich bin so dicht bei der Grenze, da muss ich dumm sein, wenn ich es nicht tue. Nee. Maar u woont dan in Nederland? Ich wohne in Nederland, ich bin gebürtiger Deutsche. Ich bin geboren in Leer. Eigentlich bin ich ein Ostfriese. Maar durch meine Frau bin ich vor 52 Jahren in Holland gelandet. Und inzwischen bin ich auch ein Holländer, auf Papier. Oh ja? Ja, auf Papier. Ja, maar ich fühle mich da wohl. Das ist, da bin ich zu Hause. Ich habe ja die Kinder, ich habe ja die Frau, Freunde, Familie. Von hier habe ich nichts mehr. Jeder ist tot. Und nee, ich habe ein schönes Leben da. Nou, zeer goed. Dank u schön. Ich bin Ja, ik zie dat. Dank u wel. Nee, prima. Hartstikke bedankt. En nog een hele fijne dag. Goed. Ja, dank u wel. Tot ziens. Oh, dit is een vrouw, denk ik. Ah, goeie. Hoi. Die vrouw kan even naar. Ja, klopt. Ja, oh, u gaat er weer vandoor? Nee, ik ben bij hem, hè? Oh, u bent de vrouw? Ja. Ja, zo ja. Ik begreep, u komt hier altijd 1 keer in de week hier? Ja. Nee, ja, niet voor altijd, hoor. Dat weet ik niet best, hè? En dus dan een hele keer heen en weer. Ja, maar 1 keer in 2 weken begreep ik van uw man. Ja, klopt. Ja. Oh, maar het is wel gezellig, denk ik. Dat wel. Wat gezelliger? Groot. Ja? Ja. Maar dan moet je toch alles zoeken waar dat ligt, ja. Dat mag van mij niks uit. Nee, snap ik. Nou, ik wens u een heel fijne dag. Oké, dankjewel. Ja, tot ziens. Maar jullie ook maar een mooie tijd. Ja, dat gaan we doen. Dank u wel. Hoi. Ich habe einen YouTube-Kanal und ich mache ein Video über den Niederländer, die hier wie sagt das, mit allen hier hinkommen, für den billigen Einkaufen. Aber Sie sind Deutscher? Ja, wir sind Deutsche, wir kommen auch beide aus Bunde. Was finden Sie davon, dass die Leute hier hinkommen, um hier billig einzukaufen? Es ist eine tägliche Herausforderung für uns, die wir hier vor Ort sind, weil hier ja oft Verkehrschaos ist und der Parkplatz ja auch nicht ausreicht, das sieht man ja. Wenn ich ehrlich bin, gehe ich dem dann auch gerne mal aus dem Weg, dass ich dann nach Papenburg fahre einkaufen als Bunderin, weil mir das manchmal dann auch zu viel ist. Man kann das ja mal mehr und mal weniger ab. Aber ich kann das natürlich verstehen von beiden Seiten, dass die Niederländer hier rüberkommen und einkaufen. Und es bringt für uns ja auch Vorteile, weil sie ja auch hier ihren Einkauf tätigen und dann eben dementsprechend der Umsatz hier gemacht wird. Also für beide Seiten verständlich. Verstehe ich. Aber gehen Sie dann nicht nach den Niederlanden, um da einzukaufen? Wir wollen ja nicht teuer einkaufen, wir wollen ja auch billig einkaufen. Ja, verstehe ich. Ist es dann viel billiger? Doch, viele Sachen. Aber was auffällt ist, ja, die kaufen sehr viel Alkohol Zigaretten. hier und Zigaretten. Ja, genau, ja. Das ist der Hauptumsatz hier. Und dann nachher zum Jahresende ist hier ja nochmal Chaos aufgrund der ganzen Feuerwerkskörper, die man hier dann günstiger einkaufen kann. Dann ist hier... Bisschen Chaos hier. Genau, dann ist hier richtig Chaos. Dann brauchen wir hier auch Polizeiunterstützung und Kräfte, die das Ganze hier dann leiten und lenken, weil das dann auch... manchmal ausartet. Und das ist kein Grund, um vielleicht Bunde zu verlassen, um irgendwo anders zu wohnen? Nee, auf keinen Fall. Sie wohnen schon lange hier? Nee, wir wohnen eigentlich 7 Jahre hier. Ja, wir sind umgezogen, wir wohnen erst in Jemgum. Ja, ich wohne die Hälfte meines Lebens hier. Also, aber es gibt überall, egal ob in Holland oder in Deutschland. Und wir haben ja auch schon Zeiten gehabt, dass wir rübergefahren sind, weil dann Tanken günstiger war drüben. Und das haben wir natürlich auch mitgenommen. Also
wie gesagt, das muss man von beiden Seiten immer beleuchten. So, Heike, Und das will man auch keinen Vorwurf ich muss machen. weiter. Ja, genau. Ja, natürlich. Dankeschön. Ja, und tschüss. Ja, tschüss. Oh, ja. Nou ja, je is het wel, hè? Je is het wel, denk ik, Bram, hè? Ja. Nee, helemaal niks verstaan? Nee. Ja, nee, in Duits is nog wel redelijk. Hij ik wel getrokken. Ik versteed ik wel aardig. Ik kan met de mensen praten. Nou, is dat mooi. Misschien kunnen we naar de gokkelspecie. De gokkelspecie daar. De gokkelspecie. Ik ben druk. Mijn hassen hier. Ja, de gokkelspecie. Hallo? Darf ich Ihnen etwas fragen? Ja. Ich mache ein Video hier über dass den Holländer hier mit den allen hier nach Bunde kommen, um billig einzukaufen. Ach so. Darf ich Ihnen etwas fragen darüber? Nein. Nein? Okay, nou, dann machen wir es nicht. Oh, das ist wel een lekkere Wurst. Ja. Sehr gute Wurst, also hier. Nee, dan doen we het net, klaar. Oké, veel Erfolg. Ja. Oh, wat een mooie carnaval hier. Dat is hier mijn eigen auto, hè? Hallo meneer, mag ik u het vragen? Ja. Ja? Nederlandse radio, wat doen die? Nee, ja, Niederländische, ja, ich habe einen YouTube-Kanal und ich frage die Leute über den Einkaufen hier, dass die Holländer hier mit sich ankommen. Sie kommen aus Deutschland? Ja, ich bin in Bunda. Oh, Sie wohnen in Bunde? Ich wohne in Bunda, ja. Und was finden Sie davon, dass die Leute hier, alle die Holländer hier kommen? Das ist mir egal, wir gehen auch nach Deutschland zum Einkaufen. Ich bin aber ein gebürtiger Niederländer. Mir macht das nicht so viel. Nee, ich habe auch einen Niederländischen Namen, ich heiße Smenge. Nee, und hier meine Verwandten wohnen in Neuschans. Wir gehen da einkaufen, die kommen hier. Ist doch egal. Da haben wir viel zu tun hier. Nee. Ja. Manchmal ist es ein bisschen voll. Ja. Nee, aber mir macht das nichts. Maar woont u dan in Nederland of niet? Nee, hier in Bunda wohne ich. Nee, also meine Verwandten kommen aus Neuschans, Bad Neuschans. Ah, die komen hier vaak naartoe om hier inkopen te doen. Ja, genau. Ja, dat is zo. Ja. En verstaat u dan wel Nederlands? Ja, verstaan wel, aber ich kann het niet zo goed praten. Nee, verstaan kan ik goed. Ja. Ja, komt er goed uit op zich. Ja, zo. Ik hengel ook rommel in Nederland. Nee, want... ja. Waar kan ik jou dan vinden op YouTube? Oh, de Frieske vlogger. Frieske vlaggen, oké. Ja, Frieske vlogger, ja. Hoi, hallo. Ja, maar ik had gedacht, ze hadden de laden vol. Ik ben ook in Facebook ganz aktiv, also ich mache Witze und die sind auch in Nederland, werden die auch gehört. Ich bin Harm Jansen und Geert Geerdes, der Kanal, dat ben ik. Wat bent u? Harm Jansen, Geert Geerdes, moet je drinken. In Facebook of YouTube, dat was Witze. Heet het op Nederlands jokes? Ik weet niet. Ja, Joe, witsen. Ja, witsen zijn grappen. Oh, grappen, oké. Ja, dat weet ik. Maar dan zit ook helemaal Nederlands in. Dat kan ik u ook vinden? Ja, dat kan je mee vinden, ja. Okay. Nee, Harm Jansen, Geert Geerdes. Maar u hebt de kar aardig vol. Is het dan voor een weekend of slaat u dan voor langere tijd in? Ik heb me hier feest bij mij. Nee? Also kom 15 Leute bij mij en ik rook paling en ter salm. En dan geeft een beetje biertjes erbij. En een beetje snaps, nee? Ja, genau. Ja, maar ik kan je ook wijzen, ik heb mijn eigen snaps. Wacht, hè. Eigen snaps? Ja, die wordt ook hier verkocht. Oh, die is van uzelf? Dat ben ik. Oh, ja, dat is hem. Nee, dat kan je hier kopen in de winkel. Nee. Ja. Kost hier 6,99 zo'n bol. En 1 euro daarvan wordt immer spend. Voor de jugend, voor het voetbal of voor het kaak of zo. Ja. Nee, also hier kan ik een beetje werbung maken hier. Ja, genau. Ja. Jongen, dit is de Emiel van Boende, jongen. Dit is, die had een monstershot. Deze man had deze. Ja, also ik geef het ook anders hoor. We hebben ook hier klare Genever. Dat ben ik ook. Oh, dat is ook. Oh ja, klare Genever. Oh, gewoon Genever. Ja, Jansen Geert, dus nee, kijk. Ja, hoog, ja. Open meer jongens. Je mag lekker klaar, jongen. Nou, oké. Ja. Goed zo. Dankeschön. Und ein schönen Fest morgen. Ja, dankjewel. Ja, alsjeblieft. Je bedankt, hè. Hoi. Ik heb net wat vragen. Mag u het vragen, mevrouw? Nee, u niet. U wel? Mag u het vragen, mevrouw? Oh ja, zeker mag je alles vragen, alleen mijn pen niet. Nee, nou, dat ga ik niet vragen. Nee. Waar komt u vandaan, mevrouw, als ik vragen mag? Uit Delfzijl. En u doet dan altijd hier inkopen in Duitsland? Ja, rokerij, dierenvreten. Ja, dieren eten is ook goedkoop? Ja, zeker. Als ik in Delfzijl bij Albert Heijn, ik noem maar even, one cat, zakjes, een doosje koop voor 4, dat is bijna 4,5. En hier maar 65 cent per stuk. Soms in aanbieding 55 cent. Dus, dat scheelt nogal, ja. Scheelt een hele hoop. Dus dieren eten, tabak? Ja, nou ja, mijn dochter komt eraan en die denkt van, nee, die vraagt me om. Ja. Maar goed, dieren eten, tabak, wat haalt u hier nog meer dan goedkoper? Nou ja, voor de kids wel donutjes en nou ja, chili con carne is hier heel goedkoop. Ja, specifiek chili con carne, is dat goedkoop hier? Ja, bij de Lidl. Daar gaan we straks heen.
Nou ja, mijn dochter haalt hier dan ook bier en alles en frisdrank mee. Dus, en mijn kleindochter is nou aan het filmen. Ze wil er zelf niet op. Nee, snap ik. Wij komen uit Friesland, uit de buurt van Leeuwarden. Wij zijn heel eind gereden vandaag. Voor jullie is het dus niet zo ver. Nee, een half uurtje. En dat is wel waard? Jazeker. Ik bedoel, ik ben nou dik €80 kwijt als ik dit in Delfzijl had moeten kopen. Of gewoon, nou, dan denk ik dat ik gauw €150 kwijt was geweest. Dat is nog wat, ja. Ja, dat is het. En vooral tegenwoordig, ja. Maar goed, de tijd, je moet er even naartoe. Oh, daar heb je altijd voor over en anders doe je dat niet. Nee. Hoe vaak doet u dat dan? 1 keer in de maand. Oh, 1 keer in de maand, maar denk ik veel vaker misschien. Maar, Nee. 1 keer in de maand, dan nou ja, is het rokerij zo'n beetje op en het kattenvreten. Dus dat loopt wel los. Ja. Maar is het verder nog gezellig hier dan, of dat niet? Ja, heel gezellig. Ik bedoel, het geurtje van de kip. Ja. En dan gaan we naar de Aldi, naar de Lidl. Nou, de kleindochter wil nog naar Rosman. Dat is make-up allemaal weer veel goedkoper. Ja, ongelooflijk, hè? Ja, nou ja, misschien heeft hij nog wel wat te vertellen. Of mijn dochter, dat weet ik niet. Wilma, je wordt ook gevraagd. Dit iets wil trekken, maar dat maakt niet uit. Hartstikke bedankt in ieder geval en veel succes nog. Ja, jullie ook, jongens. Ja, dank u wel. Ja. Dan gaan we loslopen. Goed, hoi. Hoi. Misschien kunnen we dit meestal nog wat vrije. Misschien wat vragen? We maken even een video hier even. Vooral even dat de Hollanders hier allemaal naar Boende toe komen hier. Dus ik dacht, zal even vragen. U komt hier ook voor de goedkope boodschap of niet? Jazeker. Hoeveel scheelt het nou? Dat hangt vanaf wat je haalt. Als je rookwaren haalt, ik noem maar wat, haarverf, shampoo en kaas bijvoorbeeld. Nou, dan kan het je zo €250 schelen. €250, dat is nogal wat. Ja, op maandbasis. Hè? Ik haal meteen heel veel in één keer. Oké. U komt hier dan 1 keer in het zoveel tijd en dan... Ja, 1 keer in de maand. En dan haal ik alles in 1 keer. Dat scheelt dan behoorlijk wat. Dat is uw vriendin, dochter. Oh ja, ik denk, de dochter is ook. Ja, zeker. Waar komt u vandaan dan? Alteveer. Alteveer, goh, dan moet ik even nadenken. Alteveer, daar heb ik nog voor. Vlakbij Stadskanaal. Dus het valt op zich wel mee qua tijd. Het kan wel uit, ja. En sinds wanneer doet u dat dan? Is dat al lang? Want ik heb ook geen idee. Is het al lang? Veel goedkoper hier? Jaren, ja zeker. Nu wordt het in Nederland natuurlijk helemaal gek. Ik bedoel, als je €26 voor een pakje check betaalt, ik rook zelf niet eens, maar nee, dat vind ik te veel. En hier betaal je €8,50. Dat scheelt nogal, ja. Ja. Maar goed, dat is rokerij. U rookt zelf niet, zegt u. Nee, het is voor mijn moeder. Maar ja. En de drooggisterijproducten volgens mij zijn ook goedkoper, geloof ik, toch? Ja, als je haar verft, dat betaal je hier voor L'Oréal wat €4 bij de combi. Nou, bij ons betaal je €20. Ja. En zijn er ook echt specifieke producten waar u hiervoor komt? Dat u zegt van, maar dit zijn echt die lekkere Duitse producten, goedkoop en goed. Sorry, wat zei je? Wodka? In Nederland ook. Ze zei wodka, maar die heb je in Nederland ook gewoon. Dus nee. Ja, een stuk goedkoper hier misschien, weet ik niet. Dat wel, ja. Want in Nederland betaal je €17 voor een fles wodka en hier betaal je €5,99. Ja, en dat is bijna met alles wel zo. Alleen er zijn ook wel producten die ik hier niet koop. Ik bedoel, gewoon boodschappen ga ik hier niet doen. Nee, wat zijn dingen die je hier bijvoorbeeld niet zou kopen? Brood. Ja, vind ik niet zo lekker hier. Mis zout of zo, ik weet niet. Nou, prima. Okay. Hartstikke bedankt in ieder geval. Ja, graag gedaan. Succes met de terugvinden. Ik heb een YouTube kanaal, de Frieske Vlogger. Ja, ik kom uit Friesland, dus vandaar. Dus, ja. Serieus? Ja. Wat is er dan? Niet goed? Goed dan? Friesland, Groningen. Nah. Nee, dat is ja. Grapje toch. Ja, dat staat er wel op. Ja, helaas. Ja. Maar u moet nog inkopen doen nu? Ja. Ik kom net aangereden. Oké, nou succes. Ja, dankjewel. Ja, hetzelfde. Hoi. Spoort, jongen. Ze ben je helemaal ontspoord. Nou ja. Misschien kun je iets heger steken. Dan kun je op het dinkje steken. Ik denk allemaal keutels hier. Alleen keutels hier, hè? Hier alleen keutels. Deervasten. Misschien kun je ook wat heger. We allebei wat heger steken. Dan kun je de ergste steken. Is er iets heger? Nou, iets meer oerzicht misschien zelfs nog. Een drone erboven vliegen aan het heen. Kan ik wel even een droontje erboven vliegen, hè? Zo. Zo dan, ja. Nee, zo niet, jongen. Toch? Zo, nou, maar dat is wel een beetje bij op, hè? Die hele parkeer, daar heb ik ook bij op natuurlijk, hè? Ja. Zo. Oh, jezus, ja. Zo. Ja? Ja? Nou, zo zien we wel. De meesten komen van heinde en ver om hier hun inkopen te doen. Het is al correct even wat goedkoper. We zullen daar zelfs ook even bij de tankstellen nog even een deel. Maar een paar stang met sigaretten mijn naam voor vrienden en familie. Dus dat komt eigenlijk goed. Ik zou zeggen, ze vond het een leuk filmpje, dan toe omheen. Volgens mij is je een abonneer dan op de Frieske Vlogger.
Wel. Ben je erop liggen? We gingen gewoon even, ik ging gewoon hier, als er een beetje zoals dat die man is toch, dan kunnen we zien. Dat is Eduard die krijgt ook Mooi zo, dat is een hele vast speler. Mooi was het weer met die kamer, helft niet dat toch? Dat doen we zo. Nee, dat komt goed. Ja, is dat zien? Ja, dat ding is gewoon reflectief. Nou, deze man hier, die hebben we sprutsen, dus zullen wij hem zien drankpulver. Dit is wat dit de basselsapke. Dat zullen dan worden, dat gaan we terug, dat het bossensap is. Ja, ben je klaar voor jongens? Ja, basselsap. Als we het opnemen. Je filmt? Oh ja? Ja. Jongens, basselsapke. Basselsapke. Een basselsapke uit Boende van de heer Harm Jansen. Gewoon een feestje in Boende. Van een basselsap. Heel dropperig. Die had het zelf maken. Ja, heb ik die. Ja, dat erbij dat de helft op de tafel komt? Ja. Oh, hier wordt in koffie. Tegen dank voor het zien deze video van de Frieske vlogger vanuit Boende. Nou, waar hebben jullie oud? Ik zei heel nog voor het weekend. Doe toe omheen en abonneer je op de Frieske vlogger. Jongens, proost hè? Proost. Nou, ja. Lekker man, basselsap. Lekker. Zes met een de rest van de flessen. Mooi hè? Ja, opzoeken die erop. Doei. Basselsapke. Lekker. Basselsapke.